Welkom bij Nog Spellen, leuk dat jullie weer kijken. En dit keer met jullie een blik werpen op de uitbreidingen Reinforcements voor het spelletje Claim. Uitgever de White Goblin Games blijft Claim met deze uitbreidingen. Nog steeds een twee-spelerspel waar je ongeveer 20 minuutjes mee bezig bent. En wat deze drie uitbreidingen ons bieden, zijn twee nieuwe elementen. Elke uitbreiding biedt ons nieuwe facties die we kunnen verwisselen voor facties in het basisspel. Zodat we met andere rassen gaan spelen die ons weer nieuwe eigenschappen geven. En elk van deze reinforcement uitbreidingen geeft een nieuw spelelement. De Mercenaries geeft ons helden, de Maps geeft ons locaties en Magic geeft ons artefacten die we kunnen toevoegen aan ons spel. Dus laten we maar eens een blik gaan werpen op wat er precies in deze doosje zit. Ook deze drie uitbreidingen zijn, net als het basisspel, bedacht door Scott Alms. En wij krijgen in deze box dus vier nieuwe uitbreidingen, vier nieuwe facties, de spelregels in het Nederlands en in het Engels, referencekaartjes en de helden die ons nieuwe mogelijkheden geven in het spel en een aantal bonuskaarten. Dat is wat deze uitbreiding ons te bieden heeft. De Reinforcements Maps geeft ons wederom vier nieuwe facties, spelregels in het Nederlands en in het Engels. En we krijgen de locatiekaarten, waar we natuurlijk zo meteen verder naar gaan kijken. En tot slot hebben we de Magic Reinforcements. Daarin krijgen we slechts drie nieuwe facties. We krijgen de artefactkaarten en we hebben één bijzondere factie, dat zijn de tovenaars. En naast de tovenaars krijg je dan ook een set met magic potions. En die, zoals jullie zien, manipuleren de krachtwaardes. Dus die hebben ook weer een eigen dekje wat ze toevoegen. Dus dat is wat je krijgt. Laten we eens een blik werpen op de nieuwe elementen die deze reinforcements introduceren. Als eerste wil ik even kijken naar de plus 1 bonuskaarten die je krijgt. Die kun je gebruiken bijvoorbeeld bij de factie eenhoorns. Die zit in de Maps Reinforcement uitbreiding. Maar ook met andere monsters die bonussen geven. Daar kun je dit soort plus 1'tjes gebruiken om dat makkelijk bij te houden. Dus dat is gewoon handig om erbij te hebben. Maar wat leuker is, zijn natuurlijk de verschillende helden die we hebben gekregen. Nou, de helden herken je sowieso aan het feit dat zij een ster hebben staan onder hun krachtwaarde. En wat je doet aan het begin van een spel waarbij je zegt ik wil met de helden spelen, schud je alle helden en je pakt er 5 willekeurig. Dan haal je de 5 bovenste kaarten van het reguliere deck af. En die vervang je door de 5 heldenkaarten die je gepakt hebt. En die schud je vervolgens gewoon door de stapel en die gaan gewoon meedoen. Zoals je kunt zien zijn alle helden blauw van kleur. Ze hebben geen eigen factie. Dus als ze gespeeld worden, kunnen ze op 2 manieren werken. Allereerst, als degene die uitkomt begint met een held, dan kan de andere speler een factie naar keuze spelen. Er is dan geen leider in de slag. En dan wordt er enkel en alleen gekeken naar de waarde om te bepalen wie de sterkste is, wie de slag wint. Aan de andere kant, als de speler die uitkomt een factiekaart speelt en jij legt daar een heldenkaart tegenover, dan wordt jouw held automatisch gezien als een andere factie dan degene die net gespeeld is. Oftewel, de leider heeft het factievoordeel. Maar elke held heeft een speciale eigenschap. Die staan hier achterop vermeld. En die maken de helden interessant. Want daar kun je van alles en nog wat mee. Als je bijvoorbeeld kijkt naar de Centaur Boogschutter. Als je deze kaart speelt nadat de leider een kaart heeft gespeeld, versla je iedere 5 of 6 die gespeeld is. Ondanks dat je maar een 3 bent. Maar dat is een van de vele voorbeelden. En zo hebben al die verschillende helden hebben een speciale eigenschap. Maar dat is wat de mercenaries toevoegen, naast natuurlijk 4 nieuwe facties om mee te spelen. Bij de tweede reinforcement set, de maps, krijg je de gebouwenkaarten. En je hebt 2 soorten. Eigenlijk heb je de blauwe gebouwen. Hier onderaan zie je een blauwe vlag. En je hebt de zwarte landschappen. En je kunt deze uitbreiding op 2 manieren toevoegen aan een regulier potje. Claim. Je kunt aan het begin van het spel zeggen ik draai 1 landschapskaart open en het effect van dat landschap blijft het hele spel van kracht. Landschappen hebben over het algemeen gevolgen voor de samenhang tussen de verschillende kaarten. Of je kunt zeggen aan het begin van het spel draai ik 1 gebouwenkaart open. Die veranderen meestal iets aan de regels voor het einde van het spel.
Of je kunt natuurlijk ervoor kiezen om zowel een zwarte als een blauwe kaart, dus een landschap en een gebouwenkaart, open te leggen. En deze kaarten beïnvloeden gewoon het spel. De uitleg, zoals logisch, staat hier natuurlijk weer op van zowel de locaties gebouwen als de locaties landschappen. Als we bijvoorbeeld kijken naar het fort, aan het einde van het spel dwingt hij jou 4 kaarten van een factie af te leggen. Als je van die factie 5 of meer kaarten verzameld hebt en je legt dan de laagste kaart af. Dus dat heeft natuurlijk invloed op het aantal wat je verzamelt. En als we hier kijken naar bijvoorbeeld het landschap Plateau, die zegt als een speler 3 slagen op rij wint, wordt de andere speler bij de volgende slag automatisch de leider. Dus dat zijn dat soort veranderingen. Nou, dat is wat de landschappen toevoegen aan Claim naast 4 nieuwe facties. De Reinforcement Magic geeft ons slechts 3 nieuwe facties om mee te spelen. En een van die facties is dus Tovenaars. En die hebben wel een grappig principe. Daar komt dit symbool naar voren. Als je een slag wint met een tovenaar, dan pak je zonder te kijken de bovenste kaart van de potion deck, van het toverdranken deck. Die leg je gesloten voor je neer. En op een gegeven moment, als je dat wil, als je tijdens een andere slag een kaart speelt, mag je een van je toverdrankkaarten omdraaien om daarmee de waarde van jouw gespeelde kaart te manipuleren. In dit geval een keer 2. Nou, ons allen leert dat 0 keer 2 nog steeds 0 is. Maar dat zou ook een plus 6 kunnen zijn. Aan de andere kant, sommige potions lukken niet helemaal. Dus dat kan ook een min 5 of een min 3 zijn. Dus dat geeft een stukje randomness waar je mee kan spelen als je deze factie toevoegt aan het basisspel. En dan hebben we natuurlijk nog de artefacten die het hoofdelement vormen van deze uitbreiding. De artefacten worden geschud aan het begin van het spel. Elke speler krijgt er aan het begin 3. De rest van de artefacten verdwijnen uit het spel. En die 3 kaarten die elke speler heeft, die kan die op een gegeven moment inzetten. Ook wederom, ik ga ze niet allemaal langs, maar de uitleg ervan staat hier aan de achterkant. Als we bijvoorbeeld kijken naar de kristallenbol. Je kunt die kaart spelen wanneer je in fase 1 een kaart zou pakken van de stapel in het midden van de tafel. In plaats daarvan pak je 3 kaarten. Je kiest er eentje uit. Die leg je op jouw stapel volgelingen en de rest schud je weer door de stapel heen. Dus dat is gewoon een voorbeeld van wat die artefacten kunnen doen. Die geven je allemaal kleine bonussen die je op verschillende momenten kan inzetten. Je hebt de 3, gebruik ze wijs en ze beïnvloeden het spel op een positieve manier voor jou of negatief voor de tegenstander. Dus dat is wat de artefacten en dus de Reinforcements Magic toevoegen. En dan komen we weer bij de vraag, is het de moeite waard om deze 3 reinforcements toe te voegen aan het basisspel? Ja, absoluut. Ik vind alle 3 de reinforcement decks ontzettend leuk. Je krijgt nieuwe facties die je kunt toevoegen. Belangrijk daarbij, als je een factie toevoegt, moet je hem altijd verruilen voor een factie met een gelijk aantal kaarten. Dus is een factie 10 kaarten, dan moet je een factie uit het basisspel of uit Claim 2 eruit halen van 10 kaarten. Want die stapel moet natuurlijk altijd even groot blijven. Dus daar moet je nog even op letten. En daarnaast heb je nog een aantal elementen die je kunt toevoegen. Je kunt de artifacts toevoegen, je kunt 1 of 2 locaties toevoegen, je kunt helden door de stapel heen schudden en zo kun je het spel weer op een andere manier spelen en nieuwe uitdagingen geven. En al die uitdagingen hebben hun eigen charmes. Makkelijk te implementeren zijn bijvoorbeeld in mijn ogen de artifacts en de locaties, want dat zijn effecten voor iedereen en kleine bonussen voor jezelf. En de helden zijn iets complexer in die zin van er zitten er 5 van de 18 in. Je weet nooit wanneer ze precies gaan komen. En ze hebben allemaal speciale eigenschappen die je steeds weer even moet opzoeken. Niet heel ingewikkeld, geen hogere wiskunde, maar ze zijn iets willekeuriger. Dus het is iets moeilijker om het voor te bereiden. Zoals bij deze, die liggen gewoon open en je weet gewoon, die effecten doet het. De artifacts die heb je aan het begin, je leest even wat ze kunnen en je weet wanneer je ze kan inzetten. Ja, en omdat deze op wisselende samenstelling erin zitten en op verschillende momenten speciale effecten hebben, zijn die iets grilliger in dat opzicht. Desalniettemin vermakelijk, maar wat, je moet daar iets meer voor de regels bijhouden. Daarnaast krijg je in totaal dus 4, 4, 3
11 nieuwe facties die allemaal ook weer grappige elementen meebrengen aan tafel. Ik vind persoonlijk de eenhoorns erg leuk, maar ook de tovenaars met hun toverdrank zijn grappig. In deze box zitten de 11 orks, dat zijn kaarten, een beetje zoals de oude speelkaarten. Die zijn doormidden gehakt als het ware. Aan de ene kant staat een elf en aan de andere kant een ork. En als je ze speelt in fase 1 moet je kiezen welke zijde die is. En dat blijft hij dan ook in fase 2. Dus daar kun je nog een beetje mee switchen. En zeker in combinatie met verschillende landschappen of artefacts kan dat best wel heel erg interessant worden. Maar alle facties die erin zitten hebben weer charmes en nieuwe manieren om het spel te ontdekken. Dus wat mij betreft absoluut leuke uitbreidingen. Als je zegt ik wil beginnen met 1, dan zou mijn voorkeur gaan naar of de maps, omdat die heel makkelijk te implementeren is. Of Magic, dat zijn de twee eenvoudigere. En de Heroes zijn absoluut heel erg leuk. Maar zoals ik al zei, die vereisen iets meer kennis van het spel om ze optimaal te genieten. Ik kan Claim erg waarderen en ik vind de toevoeging die ze gedaan hebben, vind ik tof. Ik was een beetje bang dat al die nieuwe mechanismes het spel zouden gaan rekken of over nodeloos complex maken. Want ik hou van de charme en de eenvoud van het slagenspellen, wat Claim in principe is. Strijd tussen de verschillende facties, kijken hoe je de meerderheden kan verzamelen en hoe je soms op het juiste moment kan duiken om minder aantrekkelijke kaarten te krijgen. Dat spelletje vond ik leuk en ik was een beetje huiverig voor wat al die nieuwe elementen zouden kunnen doen. Maar de regels zijn gemakkelijk te implementeren en geven het spel gewoon net weer een nieuwe uitdaging of een nieuw mechanisme waar je mee kan spelen. En dat is een charme die ik heel sterk vind, want dat houdt het officiële claimspel, waar ik erg veel schik mee heb, intact en geeft me nieuwe manieren om daarvan te genieten. En daarnaast zien ze er qua artwork ook weer allemaal fantastisch uit. En om die redenen kan ik deze 3 reinforcements van harte aanraden en krijgen zij van mij een 8. Zolder.